Joekzig, de podcast, wordt mij mogelijk gemaakt door venloverkoeld.nl, hertverwarmend met keultechniek, Xi Eyewear en Barbecue Valley, de wereld van barbecue. Het is bij 11:11. Goeiemorgen, goedenavond of goeiemiddag als je hem niet helemaal live kijkt. Welkom bij Joekzig, de podcast. Aangeschoven zijn twee toch wel hoofdrolspelers van dit vastelovenseizoen. De boerenbroedspaar van het Boerenbroedersgezelschap van Bijeen geklaatst. Dirk en Lieke, van harte welkom. Wat ziet je er prachtig goed. Ja, dankjewel. Dankjewel. Heb je dit nog duiker aan als een gewone kleier? Dat is een beetje mijn dagelijkse kledij tegenwoordig. Wie pekjes heeft ze ervan? Ja, ene maar. Dan moet je maar uitkijken. Uitkijken. Ja, iedere avond goed netjes uithangen. Heel voorzichtig met de rits. Wie bevelde toch? Ja, het is moeilijk om mee te maken. En tot nu toe hebben we echt nog maar aan het vuurtraject mogen proeven. Maar nu gaat het echt beginnen. En daar hebben we heel veel zin in. Ja. Echt, alles wat er op de planning staat, daar hebben we zoveel zin in. En dat zien geen must, zien allemaal leuke dingen. Ja. Het zegt Holla de heb je nog niet keuk. Nee, absoluut niet. Nee. Dat is eigenlijk gewoon een gewoonte in het weer. Dus, Ja, je zegt, het begint nu echt te lopen. Mensen hebben het ook over een trein, maar van oog is vorig jaar april al weggereden. Ja. Wat gebeurt er allemaal in dit tussen? En er gaat nog een traject en verhaal volgens mij. Ja, nou ja, dat is echt bizar. Vanaf dat het ons gegund is eigenlijk. Toen zien er meteen, iedereen werd meteen super enthousiast. En toen allerlei commissies en werkgroepen ontstaan. En iedereen is met volle enthousiasme aan de slag gegaan. Ja. En de trein denderde maar door. En tot de zomer hadden we even een stop, zeg maar, even pauze. Maar eigenlijk ook weer niet, want toen hadden we als jubileum, als 11-jarig feest. En, daar hebben we er onderling zoveel over. Ja. Dus dat leeft. Ja, dat leeft. In de vereniging. Ja, en we hadden nog de vakantie weer super veel zin in om weer alles weer op te pakken. De kleier. Ja. Aan de slag te gewoon, ja. Want dat je zegt, commissies en zo, die structuur die leed dan natuurlijk enigszins. Want je zit in een opdrachtgroep. Of doen ik nog tot de kort, maar als ik zeg opdrachtgroep. Nee, dat is natuurlijk wel de oorsprong eigenlijk van de ganse vereniging. En natuurlijk alles eromheen is er allemaal bijgekomen. We hebben de optocht is eigenlijk centraal. Voor ieder jaar is het speerpunt waar we naartoe werken. Maar we hebben doorbij, omdat we zo goed met elkaar kunnen omgaan, zien het echt vriendengroepen, echt een grote vriendengroep geboren. Ja. En we hebben daardoor ook al een voorjaarsactiviteit, maar we vinden het ook nog leuk om een najaarsactiviteit te doen. Dus daar kun je gewoon heel veel meer bekijken dan alleen maar vastelovend vieren. Dus, Nee, en wat ze zei is, die commissies, die zien dan natuurlijk al gesloten. Maar ja, we hebben ook extra aangegeven van oké, als ze nou normaal gesproken in een commissie zitten, in de technische commissie, en dan vinden ze het nou leuk om dadelijk bij de boerenbroel of in de sponsorcommissie of wat dan ook, iedereen waar vrij. Ja. Dus daar zit ook wel wat roulatie in. Dat betekent eigenlijk alleen maar dat iedereen echt zijn eigen keuze het aan kunnen geven. Ja. Dat ook iedereen dan die kans te laten doen wat hij leuk vindt. Ja. Ik heb gewoon heel even, misschien in het kort, ik weet niet of dit een kort vol is, mij nemen nog de oorsprong van Bijeen geklaatst. Want je zegt, we zien echt Bijeen geklaatst. Verschillende mensen die Bijeen gegooid zien. Want je was van oorsprong geen vriendengroep. Wie moet ik het precies zien? Het is begonnen met een groepje vriendinnen inderdaad. Die 13 jaar geleden is het inmiddels. Ja, 13 jaar geleden. Zo dachten ze van, kom laten we dat ook eens doen. Zo'n optocht lopen samen. En toen zien ze, daarop zien ze begonnen met een man of 30. Daar waren Nancy toen ook bij. Ja, maar volgens mij zien het inderdaad wat meerdere groepjes geweest die door zich echt letterlijk bijeengeplaatst hebben. Ja. Omdat ze allemaal een grote optochtgroep wilden zien en de optocht wilden gewoon vieren. En dat heeft zich eigenlijk is er een klein beetje uit de hand gelopen. Dat kan ze letterlijk wel zeggen. Dat we echt te groot zien geworden. We hebben ook echt een leerstop. Echt wel, ja? Ja. Zo. Maar ja, de zus ook wel. Hè. Uiteindelijk dan gaan we nog een andere fase toe. Stelkens die weer echt gezinnen. En we hebben inmiddels zoveel blagen erbij gekregen. Dat we echt... we zien uitgegroeid eigenlijk tot een blagengezelschap. Dus die zien in de meerderheid. Ja. Die nemen het langzaam over. Die hebben het even genomen, Ja. Dat heeft ook wel aantal, ja. Precies, ja.
En welke commissie boete de boerenbroeders zit geen normaal wat door Joy mee bezig? We zitten allebei in de feestcommissie. Oké, Dus die moest ook dus hebben. dat is wel... en ik zit zelf nog in de schminkcommissie. Oké. Ja. Dus als ik met vastzondig geschminkeld weer, dan kun je dichterbij. Ja, dat gaat zo. Altijd. Oké, nou, dat is fijn om te weten. Lieke, de broed van Bianchi Klats kind schminken, dus daar moeten we even houden. Ja. Hey, en je zegt, het is een hele lange trein, de kleier moet gemaakt weer. Hoe begint ze? Je hebt ook eigen kleur erin meegenomen. Ja. Hoe begint ze? Nou ja, eerst er een bestuur opgericht, natuurlijk. En vanuit dat zijn de voorzitters eigenlijk aangesteld van iedere commissie. En die hebben zich samengepakt en die hebben een beetje in grote lijnen samen met Jokus natuurlijk, met de AZ-commissie gekeken van hoe gaan we het invullen als eigen bijeengeklats kleur eraan geven, zeg maar. En we willen al heel snel duidelijk van we willen iets met een link naar een knipoog naar de opdrachtgroep als opdrachtgroep. Dus we hebben ook echt in de kleier heel bewust gekeken welke kleuren we willen gebruiken en dat eigenlijk. En wie ziet je tot deze kleur gekomen? Nou, dat is eigenlijk een beetje gekomen vanuit de Crea Club, zo nemen wezen. Vanuit elk jaar dat we de opdracht beginnen, begint eigenlijk de Crea Club. En dat is gewoon een groepje wat zich dat zelf eigenlijk bijeengooit. Om te kijken van oké, wat willen we dit jaar gaan uitstralen tijdens de opdracht. En die hebben zich eigenlijk ook voor dit ganse traject weer bijeengehaald. En dan komen eigenlijk dan wat staaltjes uit. Hè? Ook zo'n ripstufje. Vooral deze kleur ook. Deze staat eigenlijk centraal in onze ganse hoestijl. Dus dat is eigenlijk wel iets wat ze in kan zien. Dat... Ook op de website volgens mij. Hè? Ja, precies. Ja. Eigenlijk alles gedrukt samen met dat alt-roze eigenlijk. Ja. Alt-roze en het C-groen, blauw. Ja. Dat is eigenlijk een knipoog naar opdrachtpakjes van het verleden, zeg maar. Die kleuren. Kleuren die in het verleden ook al goed waren. Ja, precies. En dat geeft gewoon eigenlijk aan wie professioneel we eigenlijk proberen te benaderen. Ja. Als we aan de slag zien gegaan in die commissies, onderling zeggen we wel eens, het lijkt wel een bedrijf. Het is ongelooflijk wie kritisch en wie passioneel, passievol moet ik zeggen, iedereen ermee aan de slag gaat. Ja, dat is echt, zo mooi om te zien. Maar het is ook wel een beetje eng, want het moet wel natuurlijk leuk blijven. Het is vastgelovend. Ja. Maar dat uiteindelijk zien we nu wel dat we er de vruchten van plukken. Want nu gaan we er echt van genieten. Want nu is tijd alles klaar. En is dat een toewijding die je altijd hebt? Of heb je zoiets van mensen zetten nu wel echt een extra stap? Nou, dat is eigenlijk wel wie we ieder jaar aan de slag gaan. Iedereen er zoveel tijd en energie in steken. En als ze zelf merken dat dat wat minder is, mensen trekken dan zelf ook wel die conclusie. En je kan best zien dat zijn jurken wat minder is, omdat ze in een bepaalde fase in die leven zitten. Dat het allemaal wat lastiger is. Dat is ook niet erg, maar dat wordt wel inderdaad van iedereen verwacht dat iedereen daar gewoon alle schouders onder. Maar iedereen duidt het eigenlijk ook. Ja. Dus dit is gewoon een bedrijf. Bijeengeklats BV. Ja, nou ja, goed. Zo zijn ik het ook weer niet. Maar ik vind het wel heel goed dat het zo benaderd wordt. Ja, want de moest die toewijding denk ik toch wel hebben. Want dit werkt wel ergens naartoe. Ja, dus er is wel heel veel verantwoordelijkheidsgevoel. En dat is wel heel mooi. Van de juiste mensen ook. Want als voorzitters, als ook bestuursleden. Die moeten ook op een bepaalde manier weten te communiceren. Ook richting Jokus, maar ook richting sponsoren. Waar we heel veel profijt van hebben. Dus dat is wel heel belangrijk. Hè. Dat is wel ook een stukje zakelijkheid. Was ze ook weer terug moest betalen. Want we zijn echt afhankelijk van die bedrijven die ons sponsoren. En om dat gans voor elkaar te krijgen. Ja, en als we bijeengeklats willen we eigenlijk ook nog iets extra's meegeven. Dat we zoveel blagen hebben. Het Joeks groeit door, dat is ons motto. En we willen eigenlijk, we hebben nagedacht van wie kennen we dat nou naar alle kinderen van Venlo, van Groot Venlo, overbrengen. En zo is eigenlijk de Boerenmoesjournaal ontstaan aan ons schoolproject. Dus daarmee hebben we ons denk ik ook echt wel op de kaart gezet in Venlo. Echt dit stempel te drukken, kinderen mee te nemen. Ja. En hoe begint ze dan? Want ik weet nog van mijn vroeger, op ik op de basisschool zo, als het vastlood geschon, zo ik voor aan. Is dat nog steeds zo? Die kinderen of... Ja, we gaan dat eigenlijk wel een beetje proeven. Ja. Hè? Dus tijdens de 13e, als we de schooldag afgaan, dan ben ik er wel benieuwd. Maar wat ik huur aan reacties en allemaal de journaals wat er voorbij zijn gekomen, wie mensen en wie kinderen vooral reageren, dat is prachtig. Kijk nou als Boerenblagenbal, dat was gewoon uitverkocht. We hebben gewoon echt heel veel kindjes helaas moeten teleurstellen.
het iedereen wil erbij zien. Dus ja. Is dat nu ook al iets wat ze zegt tegen misschien de luisteraars die volgend jaar de boerenbroer? Ja, pak dat op. Ja, dat moest ze eigenlijk doen. Die reacties hebben we alleen maar van iedereen teruggehoord. Van, ik hoop dat dat nou ieder jaar is. Was geweldig. Dus... Ja, zeker. Hè. Als er genoeg animo voor is, moet ze zeker proberen om het weer in stand te houden. Want ja, wat ik begrepen heb, is dat er niet zoveel voor de jeugd is tegenwoordig. En dan moest ze eigenlijk alles aangrijpen. En vooral initiatieven die weer geopperd, moesten die zeker weer verder gaan doorzetten. want dat is natuurlijk de boerenbroerlof, de traditie bestaat al meer dan 100 jaar. Ik kan me voorstellen dat het ook best wel een verantwoordelijkheidsgevoel met zich meebrengt. Of? Ja, een beetje wel. Ja, de wil staat gewoon heel goed overdragen. En we zien, wat Dirk net al zei, we zijn eigenlijk best wel perfectionistisch met z'n allen. En de wil is gewoon die tradities in eer houden. En wil ze gewoon goed doen. En ik denk dat we dat ook wel goed neerzetten, samen met z'n allen. En ik vond het vooral in het begin wel een beetje... tuurlijk, als ze gevraagd was, dan geest ze er helemaal voor. Maar ik had natuurlijk nog nooit zoveel over ganse boerenbroerlof gehoord als wat ik nu weet. Dat kreeg ze natuurlijk pas mee als ze er gans in zit. En ook met name, ik denk het bezoek aan ons Jokes Museum. Dat heeft mij toch ook wel heel veel geleerd over die ganse traditie van de vastelavond hier in Venlo. Wat Jokes daarin betekent heeft en daarneven wat ze in stand houden door een boerenbroerlof. Ik vind het zo mooi dat wij elke keer zo naar voren werden gehaald door Vorst Joekjes de Nelfde. En het is echt letterlijk peerskeuteld. Dat is een mooi woord, maar dat zoveel het wel. En dan vult het echt als een eer. En ik ben benieuwd, de hoogheid die komt dadelijk. Ja, dan zien we wel of we naar achter weer gedouwd of nee. Maar ja, volgens mij valt dat wel mee. Ja, want je viert het samen eigenlijk. Ja, je gaat samen voorop. Ja. Is dat ook iets wat ze nu toch... Ja, je zit in de 10 vanaf Boerenmoosbal. Wie zijn de vastelovend is voor die 4 weken. Hè? Is het in dinsdag dan toch was de stip op de horizon, zeg maar? Was het naartoe is? Ja, zeker ook. Maar ik vond ook het Boerenmoosbal eigenlijk de boeren, eigenlijk het ganse weekend. Ook als eigen receptie van de Boerenweekend was ook echt super. En de dinsdag, dat is natuurlijk was er naartoe les. Ja. Maar ja, ik vind dat zeker waar. Het Boerenmoosbal is echt wel een hoogtepunt voor mezelf ook ieder jaar om daarheen te gaan. Want je gewoon vaste gangers, je gaat wel. Maar eigenlijk de ganse vereniging. Ja. Dus dat is ook wel mooi. Het is echt het startpunt voor iedereen van hoe gaan we beginnen. Hè? Want nu gaat hij in Toemel lopen. Alleen, wij stonden dan wel nou echt centraal. En dat had ik me van tevoren ook wel een klein beetje anders verwacht. Ik dacht, wij als vereniging, er is meer nodig voor een trouwerie als alleen een broedspaar. En dat vind ik zo mooi van de ganse vereniging. Iedereen heeft een bepaalde rol. Hè? Aandeel. Dus we willen eigenlijk dat ook wel een beetje laten uiten. En dat komt helaas nog niet gans tot uiting, omdat het natuurlijk heel erg gericht is op de mensen die vooraan op de bühne staan. Maar het is wel echt een dikke buiging naar iedereen. We doen het echt met z'n allen. Iedereen hebben we vanaf dag 1 meteen tegen elkaar gezegd. Hè, van, dat moet echt we zijn echt een groep bijeengeklaatst en we doen het met z'n allen. Ja. Wie is dat traject verlopen, dat je hier nu zit? We hebben ook gewoon gebeld dat je of maar wie is het gewoon dat je het broedspaar ziet geworden? Is dat met audities? Nou we hebben eigenlijk heel goed even gehad in de groep. Aan de voorkant van wie gaan we dat aanpakken. Eerder het al zien eigenlijk moet je aangeven welke rol zou ze willen, welke rol zou ze hier willen. En ze hebben eigenlijk meteen gezegd, als bij de notabele rollen, als er dubbele kandidaten bij zien, dan laten we Jokers gewoon lekker beslissen. En dan leggen we het gewoon even oeders hand, zodat er ook gaan... we moeten dat ook intern niet gaan doen. Want de Christen denk ik toch altijd fricties. En uiteindelijk laat Jokers maar de boosdoener spelen. Ja. Dus ze hebben gewoon gezegd, ze hebben mensen gekozen of ze hebben alles... we moesten met z'n allen dan, te waren dubbele kandidaten. Eigenlijk voor iedere notabele rol volgens mij. En ik heb letterlijk op audiëntie. Ja, toen moesten we bij Brouwersplaats een biertje doen. Toen waren echt wel iedereen was echt wel zenuwachtig. Want in de beurt moesten we dan naar boven. Nog een kamertje. En, was wel heel leuk. Het is ook spannend, maar het is ook wel heel leuk dat ze dit een keer gedaan is. Ja, en dan zitten er dan een paar van de AZ-commissie die gewoon nog wat vragen stellen.
ja, goed op basis daarvan. Ja, het was geen echt auditie. Het was gewoon een leuk gesprek eigenlijk meer. En zo'n beetje wie we het nou eigenlijk ook hebben, zeg maar. Had je toen ook zo'n fijne Sylvie Days? Nee, helaas niet. Dat waren echt van die houten hart. Ja, dit is gans Venlo's blierig leer. Leeuwlugs. Nou, dat vond ze wel, ja. Alle gasten kregen er een mee. Dat is fijn. Dus die liep je naar de voorbij. Nou, dat is fijn. Ja. Nou, zit je met een auto? Ja, gelukkig wel. Gelukkig. Die gebakje. Met mijn gebakje. Ja. Ik heb goed. We zijn op het dak. Dat komt goed. Maar bij een broedspaar, hier natuurlijk, je had het net al, tradities in Ierhalde. Je hebt ook altijd, ik weet niet of ze het zo noemen, een boerennaam. Is dat wie je het zelf neemt? Ben ik toch wel heel benieuwd of je deze zo noemt meteen hoe te mogen schudden. Ja, zal ik beginnen? Ja, is gewoon, want ik begin eigenlijk altijd. Dus ja, maar wil zich dan niet nou beginnen? Ah ja, is goed. Misschien dat ik nog wat bedenkt die het nu is. Ja, dat is goed. Nou is goed. Dan begin ik. Nou, mijn naam is Lieke. En ik ben de dochter van Wil, scheter van prachtpleetjes, van Henk, de grootmeester van het Venlose Spoor, en van Paula van de sloekwinkel uit Venlo Zuid-Zuid. En van Els van de riekentak van Hovis, van Wiel, de piekenmeester van de Venlose Veiling, en van Lies, kunstenaar met Noordendrood uit de Emmestrot. Oh. Tadaa! Dat is dan al in een toesje. Ja. En ik ben Dirk. Ik ben de zoon van Maarten, bewaker van de grenspeul, van Jan, de kunstenaar van het Oetstalraam op de Vleistraat, en van Beb van boven op de parade, boven het café van vader. En van Klim, van de strolende sterren, van Piet, de woud uit het verzet, en van Moeke uit Bezel. En wat begint als ze dit moest bedenken? Want dit gaat ze even in een snoepwinkel in Venlo Zuid-Zuid. Dan denk ik aan iemand die snoep verkocht in Tegelen. ja, een beetje wel. Is dat dan die oma? Of? Ja, nou, dat is mijn oma. Nou, je moest inderdaad van tevoren de commissie Beurde Muziek. Vroeger als van, ken ze wat op papier zetten, even die familie, even die echte vader, echte moeder, echte opa en oma's. Misschien leuke bijnamen of beroep wat ze hebben gedaan. En mijn oma die kwam inderdaad uit Tegelen. Dus ik heb er Venlo Zuid-Zuid van gemaakt. En de sloekwinkel is eigenlijk gewoon een knipoog. Kijk, mijn eigen familie die wet had. Mijn oma die propte ons altijd vol met snoep. En als er naar huis ging, dan had ze de testen eigenlijk al vol. En dan ging er nog wat extra's bij. Wat zo, dus vandaar sloekwinkel uit Venlo Zuid-Zuid. Ja, daar zitten er een paar bij ons in de Woorden Muziekcommissie die dat ook heel goed kennen. Dus dat zien we ook. Daar hebben we een leuk verhulken van gemaakt. Leuk riedelke. Maar inderdaad, wat Lieke letterlijk zei, het is gewoon ook echt realiteit. We hebben echt de historie van de elders en de opa's en oma's hebben we erin verwerkt. Dus dat is wel heel erg leuk. Ja. Ook wel waardevol om die er dan op TV toch mee te nemen. Ja, heel leuk, Ja, ik denk ook wel een bepaalde groots over het feit van wie ze zien geweest en dat genoemd wordt. Dus er zitten ook wel echt mooie dingen tussen. Hè. Mijn opa die heeft in het verzet gezeten en ook bij de Wouten. Dus ja, het zien, we kunnen ons dat eigenlijk niet voorstellen, maar het is wel leuk om dat te nemen. Ja. Wat geeft dat straks, Gans, wie de microfoon zo goed stonden, wie net 11 voor was geweest, zag je van, we hebben ook wel een leuk verhaal wie we ons hebben leren kennen. En dat is dan niet het verhaal was wat bij het theaterstuk van de Boer vuurt. Maar dan ben ik toch wel heel benieuwd wie je elkaar leren kennen. Ja, maar dat is, het huurt bij ons, het huurt ook echt... Het wordt ook wel een beetje geromantiseerd. Het wordt een beetje geromantiseerd. Vertel het zo romantisch mogelijk. Want maar wij zijn samen opgegroeid in dezelfde straat. Okay. Dus ik ken Dirk eigenlijk al mijn ganse leven. Aha. Ja. Dus we hebben vroeger altijd samen gespeeld boeten. Met mijn breuken, zijn broer. Wat andere kindjes in de straat. Achter hem op het veldje, hartstikke gezellig. Alle kindjes die kwamen door bijeen. En dan deden we een stoppetje, ticketje, voetballen, alles. Altijd buurtbarbecue en dan gingen allemaal die garages op. En dan de elders stonden er lekker met een pilsje en wie altijd spelen. Ja. En heb je altijd contact gehouden? Of? Nou, eigenlijk tot de basisschool, tot de middelbare school. Ja, tot de middelbare school. Dus ook nog gewoon toeswoens. Maar daarna verwatert het. Studententijd is een beetje hoe daarheen gegaan. Maar daarna, ik ben weer teruggegaan naar Venlo. En dus we hebben ons weer gevonden. Heb je Venlo gewoond? Ja, een blauwe maandag. Ja? Ik in een blauwe maandag, Okay.
Nou, ik ben in Breda gaan studeren en met volle moed had ik het idee van oké, gewoon ook lekker op kamers. Uiteindelijk ben ik op kamers gegaan. Ik ook. Maar in Venlo. Ja, en ik in Nijmegen, maar ik had dus heimwee naar Venlo. Dus ik ben er snel weer teruggekomen. Nou, dan moet je ook echt wel boerenproef zien. Als je zo diep geworteld ziet in Venlo. Ja. En Breda, wie neemt ze dat met vastelovend? Of heeft ze dat... Nee, dat is geen oeteldronken of zo. Hè. De Breda is gewoon, volgens mij, we moeten goed kijken, maar volgens mij is het gewoon Breda. Oké. Lekker zo lot. Er zitten wel veel Venlo's, dus die hebben ook wel redelijk veel vastelovend proberen te integreren. Door, maar. Het is ook, we hebben het ook wel over het onmetelijke Jokersriek. Hè? Dus dat kreeg zelfs tot voorbij Breda. Ja. Nou, het romantische verhaal tussen ons, dat hebben we nog gar niet verteld. Dat romantische deel is dat we dus vertellen dat we elkaar uiteindelijk weer op het Sprutjesbal, in Venlo-Zuid is het Sprutjesbal, daar hebben we elkaar weer gezien. En eigenlijk ben jij geklats. Uiteindelijk elkaar weer tegenkomen. Ja. Dus dat is... En toen zien we stiekem er vandoor gegaan. Ja, het is iets op slaag verleefd geworden. Ja. Toen is het Flemke helemaal gaan opwakkeren. Ja. En dit is natuurlijk best intens, hè, de periode. Dan ziet je elkaar ook wel eens een beetje keuk. Het is niet zo direct als de al dadelijk komen nog die echte irritaties of zo. Had ze zich niet de tand kunnen poetsen? Of is dat zoiets is er nog niet? Nee, de AC die sminkt het niet goed. Ik heb hem wel eens van... denk ze ja. En dan denk ze denk ik, dan ben ik echt al zo'n vrouw. Net een vrouw. Eigenlijk het vrouwstel. Ja, precies. Misschien is dat ook wel nu om met theater mee te spelen. Het is ook wel heel fijn dat ze elkaar door een beetje kunnen helpen. Want destijds toch ook wel als onervaren gewoon Venlo neer. Bovenop een bühne voor weet ik hoeveel mensen. En destijds gelukkig dan ook een beetje M&M van we doen het samen, we gaan dat fixen. Ja, dat was met 11 van de 11e al. Dat is dingen van, dit is wel heftig. Maar, en we waren, is het nou vorige woensdag geweest bij het Alt-Broedspaar comité. En daar spraken we dus allemaal al de broedsparen natuurlijk. En die zeiden eigenlijk allemaal hetzelfde van, dat is een super mooie rol en echt een eer om te spelen. Maar het is ook een beetje... Het stijgt wel boete de groep, zeg maar. Want dat is de broedsmensen, die doen het allemaal samen. Dat zijn allemaal mensen die doen het samen. En wat zo bekend eigenlijk met niemand, zeg maar. Daarom moesten ze dat echt met z'n tweeën. Dat lijkt me ook alleen maar fijn dat ze dan zo'n band is met elkaar. Ja, dus zeker. Het gaat heel fijn gemoedelijk. Als ik zie inderdaad wie we in het begin nog een beetje zo onwennig op de foto met het fotomoment, zeg maar. Dat waren dan begin oktober volgens mij. Als dan kijken wie we dan nu... de grootste ook echt in de rol. Ja, dan moet ik wel als iedere dag het park weg gaan. Ja, dat is ook zo. Dan moet ik wel... Ik kan me voorstellen dat het geleidelijk gaat. Ja. Wilt je nog iets zeggen tegen het mogelijke broedspaar van volgend jaar wat nu luistert? Ja, ik ga niet zeggen geneed. Het zullen er zat zien die dat zeggen. Ja, precies. Nou, echt, laat het allemaal even de geer komen. En het is zo leuk, alles. En wie praten het nieuwe stel GHB over alles wat gaat komen. En als ze vragen is, ik vond het heel fijn dat allemaal wat alt-bruutjes, zeg maar... de handreiking gehoeven van als ze vragen is, dan bel maar. En dat zullen we ook echt zeggen tegen het nieuwe broedspaar van bel alsjeblieft. En dan gaan we lekker ergens een pilsje drinken en dan hebben we een gezellige avond. En dan... Kijk vooral niet te wiet verhoed. Dus echt elk stukje wat ze nu heeft, dat moest ze echt gans gaan doen. Ja. En dan de opnemen. Iedere seconde de opnemen. Ja. Vlieg voorbij. Net als Joek zegt de podcast. Ja, is het alweer zoiets? Is het alweer zoiets? Het is 22 plus 1. Dus nou dan, eigenlijk een uur tijd. Nee, onzin. Ik vond het heel fijn dat je een tijd, even 23 minuten gevonden hebt in nog een agenda. Dit toch wel behoorlijk gevuld is. En ik kan ook niet wachten tot dinsdag. Want dat is toch altijd, als het zon misschien op die mee had. Ja, dat hopen we. Ja, dat dan moesten we manifesteren. Dat gaan we. Die zon schijnt, het is heel lekker. En iedereen staat er. Ja, zeker. Heel veel plezier de komende dagen. Ik verwacht dat we ongetwijfeld nog heel veel BZ'ers in komen. Dus niet in het echt dan wel op sociale media. Hè? Of in het Boerenmoesjournaal. En heel erg bedankt. Dankjewel. Dankjewel. Geluisterd naar Joek Ziet de podcast. Aangesproken was het boerenbroedspaar van de bijeengeklad. Lieke en Dirk. Dank je. Dankjewel. Joek Ziet de podcast wordt mij mogelijk gemaakt door venloverkoeld.nl. Hertverwarmend met keultechniek. Xi Eyewear en Barbecue Valley, de wereld van barbecue.